bijvoeglijke naamwoorden en bijwoorden. Hoewel er duidelijke verschillen zijn tussen de twee, is het niet altijd makkelijk om ze uit elkaar te houden. Het probleem is dat ze in het Nederlands er ook net hetzelfde uitzien. In deze zinnen staat telkens hart en telkens hetzelfde geschreven. Toch is het in de eerste zin een bijvoeglijk naamwoord, bij het zelfstandig naamwoord brood, en is het in de tweede zin een bijwoord, bij het werkwoord roepen. Maar als ze er toch hetzelfde uitzien, waarom is het verschil dan zo belangrijk? Dat is vooral omdat in andere talen dat verschil wel duidelijk te merken is. In het Frans, ce pain est bon, maar il chante bien. In het Engels, this bread is good, maar he is singing well. In deze twee talen zie je wel duidelijk het verschil tussen een bijvoeglijk naamwoord en een bijwoord. Dat verschil zie je ook in de zinsleer. Het brood is hard is een zin met een naamwoordelijk gezegde, waar hard het naamwoordelijk deel is. Kijk naar de terminologie. Het bijvoeglijk naamwoord vormt het naamwoordelijk deel. Dit is geen toeval. In de zin hij roept hard hebben we een werkwoordelijk gezegde, met hard als bijwoordelijke bepaling. Kijk opnieuw naar de terminologie. Een bijwoord zegt iets meer over een werkwoord en vormt in het werkwoordelijk gezegde de bijwoordelijke bepaling. Opnieuw, dit is geen toeval. Daarom zetten we de twee woordsoorten nog eens naast elkaar, om duidelijk de verschillen te tonen. We beginnen met het bijvoeglijk naamwoord. Eigenlijk is het heel simpel. Een bijvoeglijk naamwoord is bijgevoegd bij een zelfstandig naamwoord. Dat is alles. Een bijwoord geeft dan weer extra informatie bij een werkwoord, een bijvoeglijk naamwoord, een telwoord of een ander bijwoord. Om het eenvoudig te houden, deze regel. Als je twijfelt of een woord een bijvoeglijk naamwoord is of een bijwoord, stel dan deze vraag. Staat het bij een zelfstandig naamwoord? Ja? Proficiat, dan is het een bijvoeglijk naamwoord. Nee? Dan is het een bijwoord. Nog één voorbeeldje waarom het verschil belangrijk is. Hij eet een heel grote pizza. Grote staat bij pizza en is dus een bijvoeglijk naamwoord. Heel staat bij groot. Hoe groot? Dat is dus een bijwoord. De pizza is niet zomaar groot, maar is heel groot. Tweede zin. Hij eet een hele grote pizza. Opnieuw is grote een bijvoeglijk naamwoord, want het staat bij pizza. Hele staat hier nu niet bij groot, maar bij pizza. Hij eet de pizza niet maar half op, maar hij eet hem helemaal op. Hele staat dus bij pizza en is ook een bijvoeglijk naamwoord. Bij deze twee zinnen heb je ook een verschil in de betekenis. In de eerste zin eet hij een heel grote pizza, maar eet hij hem misschien niet helemaal op. In de tweede zin eet hij een grote pizza, geen heel grote, maar eet hij hem wel helemaal op.